Meisken, opletten, in het huis nou. Dwaan op slot. Makkum is de hele dag weerom in de tijd. Het is op de kop 70 jaar dat het dorp bevrijd werd van de Duitsers en dat vieren ze terug weerom te gaan naar april 1944. En dus is ik de stadsomroeper weer op stritten om het laatste nieuws uit de street te melden. Die hier dan contact met de plaatselijke politie. En vervolgens kreeg die de informatie en die kon dan de stritten terug om mensen op een hecht te houden. Van hoe de stand van zaken er weer bij waren. En die street had vol west in Makkum. Gewoon stritten waren zwierrekken. Trok Canadese beschittingen, voordat de Canadezen Makkum binnentrokken. Hij is eerst een vrij zwier beschitting uitgevoerd. En trok Ausfires en dat soort dingen. Ben hier 4 slachtoffers van. Ook op de huizen binnen de sporen nog altijd te zien. Die hebben al van dit soort inslagen, van die putsies. En dat zijn alweer herinneringen nog van de oorlogshandelingen op de 18 april. Maar na alle ellende van de street kwam uiteindelijk het feest van de bevrijding zelfs. Dat vierde ze de hele dag met roenliedings, uitstallings en ook de lokale bakker had wat bijzonders. En vanmiddag dan is er Zweedse ballen, dat delen Akkie en Ferdy uit. Die gaan op een kar, gaan ze daar terug Makkum heen, dus dat is hartstikke leuk. Het is voor het eerst dat Makkum zijn eigen bevrijding op deze wijze viert. Het zou eerst ook een vrij bescheiden feestje worden. Nou, we begonnen met wat liedser, maar iedereen hier in Makkum is zo enthousiast geworden dat iedereen betocht er wat bij. En zo wordt het met z'n allen een heel groot feest. De festiviteiten worden nog de hele jong.